Welkom rond. Dit wordt een zenuw slopende aflevering, want beide teams binnen op dit stadion onderwijs om haar een laatste opdracht uit te vieren. Elk punt en elke seconde telt op dit moment. We gaan nu naar werken en in Lauwert geven we voor een normale opdracht. 3 punten pakken. En erin 1 plak met punten opgesteld vol. En met erop Wijnaldum, Sekbierum, Frensje, dus laatste. Yes! Opdracht. Maak je TikTok op deze locatie. Oké. Sto nou. Als nou de instapt zijn, waar is het gewoon fun? Ja, we zijn alweer op het volgende plak, maar dit prachtige uitzicht. Maar waar zijn wij? Waar de QR-code voelt, maar waar zijn we nou precies? Weet ik net, maar... Laat eens! Pieken! Een morre kratjesbier van haast 2 meter heeg. Ik haast daar nog on een Siberian vakantie. Ik vind het de beste TikTok tot nu toe. En dat in werken, hè? Ik zeg, let's go. Ja, oké. Op naar Lauwert. Lauwert. QR-code is goed. Gaan we. Und wenn ich dich anschau, dann weiß ich immer genau. Zullen wij de Toronto Friends zitten? Ja, begin! Begin! We gaan, go! Ben we? Het prachtige Lauwert. Yes. En we zijn bij een voetbalding. Voetbalfield. Ja. Ik denk dat het wel iets voetbal gerelateerd zou zijn. Maar laten we eerst maar eens even een QR-code vinden. Niks. Nee. We hebben zo'n pil of zo. Geen poen. Is het? Dus even scannen. Wij zijn de band van de opslag. En wij zijn het Tierenvliet dat wij deze opdracht aan hier kunnen bouwen. Maak je een perk van 1 bij 1 meter en sneer de keer wel erin. Van 15 meter afstand. Veel succes! Volgens mij zoek er iets in het veld. We moeten net die kant op slaan. Daar de auto's en fietsen ben. Of die kant op slaan. Die kant opslaan. Ja, en dan tot het raam van die Yes. Audi. 1, 2, 15. Nou, maatje hem daar maar. Got it. Hey. Oké. Soms zeg dat heel lastig elke keer die QR-code. Ja, maar ze bent mooi kleurrijk, hè? Je mag de 10 penalties nemen en je mag de 3 scoren. Volle succes! Oké, penalty shitten. Dit is net echt die ding, hè? Gelukkig niet zo. Ik ben hyped. Kom, let's go. Oké. Ja, nee. Ah. Oeh! Nee! Oh, dit duurt heel lang. Ja! Nee! Ja, waar komt de wienvoet? Daar. 8, 9, 15. Ja! Telt ie? Nee, hij maakt in het perk. Guys kan willen beginnen haast aan haar een laatste opdracht. Laten we zien. En omdat ik net zo goed ben in voetbal, begin ik. Jongen, guys. Hey! Het is weer te mooi. Ik heb er nog 5, denk ik. Of zo. Ja, guys! Ja, guys! We hebben een mooi potje voetbal. Zo, hij is goede goals maken. Oké, gas op die volley. No, nooit dokken. Maat er nog echt vet. Nee. Nee. Ja, ja! Nee! Mijn hoor, man! Pijn is een emotie. Kom op, hè. Ja? Nee! Dat, maar dan een heel lief fietsje verder. Nee! Dat is net precies dat. Ja! Ja! Stop! We kunnen verder! We kunnen verder! Waltje pakken, dingetjes pakken, GoPro pakken. We gaan! Woe! Oké. Deze hebben we die in. We gaan nu naar Stiens. Oké, we zijn een beetje ontzend welke route we nemen. We denken dat we gewoon gelijk naar Dokkum gaan. Ja. Dus net meer van de bonuspunten gaan in Gietjerk en Broeksterwaard. Want hoe jij er in Dokkum, hoe beter. Maar als ik Gietjerk doggen, dan is het helemaal weer oud. Dus als ze dat doggen, ik hoop dat ze bij de botten
links uitslaan. Als ze dat doggen, dan ben je misschien nog als eerst. Wat gaan ze doen? We komen er nou achter. Ik vind het heel spannend. Wat gaan ze doen? Wat is het idee? Ja! Ja! Ze gaan links, ze gaan links! Ze gaan links! Ja! Ja, ben jij dan? Daar gaan ze links richting Gietjerk. Oh, dat is een eindpunt. Weet je er helemaal waarom? We proberen toch nog een extra punt te scoren in Gietjerk. Even snel. Even rap. Ja, de spanning is om te snijden. Waar wint de TikTok race 2023? Dat zorgen we in de volgende aflevering. Onze locatie is Subsqualle Dokkum. Waar?